Ja gasten, welkom bij de nieuwe vlog en het is hier de Q&A vandaag en ik er hier zijn. We gaan dat open doen met de Lobas. Hoi, je slaapt al. Ah, hier zijn, kun ik er hier zijn. Je mag wat nog in de vlog komen. Oh. Ja gasten, kijk, ik heb al die vragen nu getipt, kijk, je kunt wel hier zien zijn. Al die vragen staan hier op mijn computer. En ik ga dan nu mijn stok zetten met mijn telefoon en toen iedere keer die vragen voorlezen en het antwoord erop geven. Dan komt heel alles in orde. Allee, wanneer kan hij vliegen? We gaan ons hier installeren, zo hè. Voilà zeg. De koptelefoon in mijn hoofd. Brut. Hallo micro. Ja, dus hier kan goed zetten. Nee. Oei. Wat verdijd. We zitten al in de knoop, hè, gasten. Man. Hupla, uit de knoop. Oh ja. Wanneer heul het dan? En we gaan beginnen met een hoeslokje vanillemelk te drinken. Hupla. Je doet de pil open en je drinkt daar heel van, hè. Dat is toch goed, hè. Er stond nog er meer goed woord door dat spellement. Dus, daar ik even voor mijn ogen al. We gaan beginnen, hè. Nummer 1. Doe je tuning meetings? Goh, dat is hier nu een moeilijke vraag. He. Ik ben een paar keer aan een meeting geweest. Daar ik er in Brugge. En waar ben ik nog een keer geweest? Zwat. Ik heb al 2-3 keer aan een tuning meeting geweest. Ja, ik vind dat eerste. Maar met een auto, ik vind dat niet echt tuningwaarde. Maar pas op, de auto's die daar staan. Ik vind dat heel chic. He. Dus, als er weer de tuning meetings zijn, ga ik zeker weer naar die meetings gaan. Nummer 2. Wat is de volgende update aan de DAX? Ik weet dat niet. Je is nu in elkaar gestoken. Je staat nu goed. Ik heb al een filmpje gemaakt. Mijn DAX is eindelijk klaar. Ik vind dat hij redelijk goed staat. Inderdaad, ik kan hem nog verlegen en doen. Maar weet je niet dat ik dat eigenlijk kan doen? Het is eigenlijk voor dagelijks mee te doen. Dus dat dat overlegd is, weet je niet dat dat nog zo heel handig is ook. Vraag nummer 3. Welke is je lievelingsheen? Daar wil ik echt niet lang over pijn. Biefstek met vrienden. Echt alweer een hoe doorbakken biefstek met vrienden. Ik eet dat zo her. Nummer, wacht, ik ga er mijn muziek zetten of wil je nog de kluts kwijt raken. Nummer 4. Wat doe je van werk? Wat ik doe van werk? Ik ga skelden. Ja, ik doe dat in, dat is, alle dagen, skelden. Pas op, dat is niet alleen skelden, je moet ook een vrienden en doen, zwart. Nummer 5. Wat was je eerste brommer? Mijn eerste brommer was, dat je er gezien hebt in de YouTube, met een DAX, de grisde DAX met veel chromee aan. Dat was dus mijn eerste brommertje. Jammer genoeg heb ik daar niet lang mee gereden. Ik is een maand of 2 eerst. Ik had er geen 200 kilometers mee. En ja, ik heb er een accident mee gehad. Nou goed, zwart, als je een video wil zien, er is al een video over gemaakt, moet maar een keer gaan kijken. Nummer 6. Waar ga je het liefst op vakantie? Eigenlijk ben ik een vakantieganger. Maar als ik dan op vakantie ga, dan is het liefst van al naar het buitenland, naar de sneeuw. Voor toch een snowboarden van eens, ja. Nummer 7. Kun je je chromee uitlaten van mijn DAX? Vroeger was dat een chromee Sarsbussen van Capspeed. Met mijn accident kost ik die, er was niks aan die bussen. En ik dat gebruikt heb met een nieuwe DAX. Ik heb er nu een heattrap rondgedraaid. En nu vraagt 23, kun je dat niet inruilen voor je een carbon? Misschien wel. Misschien kan ik dat wel inruilen. Maar eigenlijk vind ik dat dat niet nodig is. Ik vind dat schoon is met dat ding daar rondgedraaid. Wat ook. En carbon kan je basic alleen maar 9 temper in carbon. En al de rest, is het ook in chromie. Dus ik heb een heattrap rondgedraaid. Het eerste nadeel is, als je in de regen aan het regen zit, dat die massa's veel rokt, doordat dat water uit de gaat, verdampt dat en eigenlijk riel het met de rookbommen. En ik zie je nu wel staan, Ja, gasten. Ik heb dat gekregen. Hier ze, hupla. En doze veel met snoepgoed. Dat is machtig, kijk, ze moesten kunnen, ik trakteer je er. Maar ja, het is corona, ik mag je er niet trakteren, Ik kan je er gewoon moeten alleen opeten, zeg. Momento. We gaan hier al een keer eentje eten, ik krijg dat nu weer toe, Dat is een speciale doos dat open is. Hupla. Ik heb dat gekregen van een hele grote fan van ik. Nou goed, zwart, we gaan hier voor doen, Ga je nog eens een online DAX-meeting doen? Ik heb dat al in mijn pijn, ja. Maar ik heb ook in pijn, als ik dat nu weer in mijn verhaal gezet, het gaan er velen zijn die dezelfde DAX gaan doorsturen en die gaan zeggen, ik wil er nog een keer in. Dus ik heb daarvoor een oplossing gevonden. Als ik dat nog een keer doe, dan ga ik een
online dagsmeeting, maar alleen maar met wheelies en burnouts. Dat gaat gewoon machtig zijn, hè. Hou, vorige keer was het eigenlijk, gasten, toen ik in de lawaai, en er zaten nog veel pops en bangs tussen, daksen die vlam spugen en al, ik vond dat machtig. Maar dus, burnouts en wheelies, dat is ook de max zijn, hè, pees ik. Dus, misschien wel, als ik dit ga ik dat zeker doen. En dat gaat smaken. Ja, kijk gasten, moest ik niet tracteren in vanillemelk, hier heb ze een snoep gegooid, maar ja, het is corona. Hopla. Wat doe je als we allemaal in de coronatijd? Groeten, Vikken. En wel weer Vikken. In de coronatijd sneuwelijk ik stifveren. Nou ja, gaan werken, ik heb mijn hond gaan werken, ik heb nog die chance. TikToks maken. Voilà. Kan hier verder slecht zijn. TikToks maken, YouTube video's maken. Een beetje alles uit toestaan, hè. Ik heb ook een fotoshoot moeten doen, hier met in een t-shirt. En ja, dat merk ik vroeg voor een fotoshoot te gaan doen met ik in de stad van Roeselare. En ja, ik vond dat wel geestig. Dat was ik in een avond, ja, met die kerel, dat we de foto's getrokken in. Ja, dat was de max, ja. Vraag nummer 10. Welk is je lievelingsauto? Nu verwacht iedereen voor eerst een antwoord van, oh, de Lamborghini, of dit, of dat. Eigenlijk niet, ik zie geen Lamborghini en al, en Ferraris, maar als dat realistisch moet doen, dan zie ik geen een Subaru Impreza, een Toyota Yaris GR, dat is nog maar net op de markt, en ik vind dat heel schoon auto's. Een Ford Fiesta ST vind ik ook redelijk schoon. Er gaat wat wanneer uitkomt, een Hyundai i20N, dat vind ik ook heel schoon. We gaan een slokje drinken. Een Hyundai i20N vind ik ook stief schoon. Ja, al zo'n beetje zo'n sportautootjes, Dan vraag nummer 11. Welk is je favoriete liedje van Nirvana? Goh. Dat is een moeilijke, hè. Ik pees het toch. Ja, ik pees het toch dat Paradise City was. nee, dat is niet van Nirvana. Ja, mijn favoriete liedje van Nirvana is Smells Like Teen Spirit, hè. Ah, ik vind dat een machtig liedje. Welke een auto zou hij kopen later? En ik voor dat realistisch toen. Een klein, geen te grote auto. Liefst van al een 4x4, maar nieuwe maken ze dat eigenlijk niet meer vele 4x4. Dus zal dat waarschijnlijk een voortrekker zijn. Achtertrekker is ook geen haast, begrijp me niet verkeerd, hè, maar ben je niet echt dat dat wat is voor een achtertrekker. Heel snel, ja, kijk, zwart. Liefst van al 4x4, maar het zal dus vlees een voortrekker worden. En ja, een Ford Fiesta ST of een Hyundai i20, een wat kleins, maar die toch duil voor het gaat, hè. Hij heeft ook geen 700 pk nodig hier in België. Allee, ik zie dat mee. Nou goed, zwart. Ga je ooit in een auto wit doen met zwarte zanten? Denk. Mijn auto is in het gerust, met een Ford Fiesta. Dat heb ik ook voor eerst wel zien passeren en voorbijgaande vlogs. Ik ga daar eigenlijk, van kleur ga ik daar niks aan veranderen. Ik vind dat echt te jammer. Je is gewoon in het gerust. Ik ga hem maar zo laten staan. Hoeveel pk in een auto? Houd je er vast, hè? Houd je er allemaal vast, ja? De vuile 80 pk. Ik weet het, dat klinkt enorm belachelijk. Maar wat, ik ben er content mee, dat is mijn eerste autootje. Meer moet dat niet zijn. Ik ben, ik ga een keer allemaal zeggen, gasten, we gaan een keer eerlijk zijn. Leer 3 met een BMW M3. En ja, je kunt het ook rien, maar hij heeft veel pk. Echt leren rien, dat doe je niet, hè. Dat is, rap rien kan iedereen, hè. Maar goed rien, dat is geen waarde, gasten. Dat moet je leren. En dat leren met een auto, maar niet veel geen pk. Voilà. Wanneer ga je nog een keer een tour gaan rijden met een DAX? En ik rijd er alle dagen een tour mee. Ja, eigenlijk is dat meestal gewoon naar mijn werk, dat ik dat mee rijd. Maar soms zoek ik ook een keer een ritje voor het plezier. Ik rijd toen een keer, ja. Eigenlijk, zonder dat een doel, rijd ik toen een keer een toertje. Ik vind dat eerst, hè. En welke scholen zit je? Ik zit er niet meer in school. Ik ga gaan werken. Van waar kwam het gedacht voor YouTube te beginnen? En wat ik zelfs. Ik was dus begonnen met TikTok. En in één keer kreeg ik er een beetje meer volgers. En 200 volgers, 500 volgers, 1000 volgers. En ik pees in mijn eigen hoofd, dat hier goed. En aan 5000 volgers, als ik zei, kijk gasten, aan 5000 volgers ga ik live op TikTok. Iedereen, hupla, boef. Ik zat aan die 5000 volgers, ik live op TikTok. En toen kwam mijn volgende dag van, godverdikke. Ik zat toen, het was naar de 7000 volgers. Ik zei, gasten, als ik
10 dus voor, zei hier op TikTok, toen ik begin met een YouTube-kanaal. Want anderen hadden al veel gevraagd in de reacties van, hey Arne, je moet echt beginnen met een YouTube-kanaal, zou je dat schitterend doen? Dus had ik gezegd, kijk, zei 10 dus followers gasten. Ik had dus nooit pees, maar nooit dat ik met mijn plat West-Vlaams aan 10 dus followers ging geraken. Nee, allee, kom, stek dat ik er in je hoofd. Nog eens wat. Ik ben er dus aangeraakt, dus moest ik effectief ook aan een YouTube-kanaal beginnen. En kijk, dat gedaan, pees hem, nee, ja, we zijn nu aan het ook beginnen. Oh, dat editen en al, kost ik er juist niet met al van. Nee, nog niet, maar het gaat nog een klein beetje beter. Dus als zo is dat begint, dan kan de YouTube beginnen binnen. Hoe snel rijdt uw DAX? Mijn DAX rijdt 50. Evenveel wat mag. Iedereen zegt van, oh, hey Arne, je moet dat bedrijven, dit, dat. Hey, hier is het, hier voor je te 3 met een DAX. Ik zou dat heren doen. Echt waar het was. Kijk, ik zou dat stif heren doen. Maar het probleem is wel, toen, vanaf wat je pakt zit aan 63 of meer hou, zwart. Vanaf wat je pakt zit aan een brommer opgedreven is, ja, zie je een brommertje kwijt, pakken ze al de stijl dat ze pezen dat niet origineel zijn. Eraf en steken ze dat in de pressen. Moet je naar de rechtbank voor toe te leggen waarom dat je dat doet dan al. En je kunt niet met een boete. Zie je een autoribus wat opgepakt. Ik heb er al mijn host in. Ik kan daar niet aan beginnen. Oh, ik vind het niet waard voor 70 en dan dat 50 erin. Of ja, ho, hij ook overzotten. Ik ken daar een maat van ik. En wij zijn in de dagstrit onder 20. Maar ja, ho, dat is echt chic. Maar ja, versta je? Als je toen tegen ons zit, ja, toen hang je wel serieus eraan. Heb je corona gehad? Denk. Ja, nee, als ik kijk naar een corona had, zoveel is te beter. He. Heb je een vriendin? Ja, ja, ik ondertussen heb ik een vriendin gevonden. Ben uit de holte. We zijn van straat te hasten. Oeh! Hoe is het met de ponies? Oh, goed, de ponies staan er enorm goed. Het is een winter. Ze staan in een wintervacht. Ja, lekker dikke, Het zijn like teddybeertjes. Misschien komen ze ook nog een keer in een vlog. Kan nu niet naar buiten gaan. Het is hier nu Q&A, gasten. Q&A. We moeten niet afgeleid zijn voor naar andere dingen te gaan. Waarom heb je een brommer gekocht als je een auto hebt? En dat vond ik eigenlijk een hele goede vraag. Kijk, mijn werk is eigenlijk niet ver van mijn deuren. Dus, ik ben ze godverdikke voor ons naar op motor te rijden met een auto. Voor ten oosten aan je auto langs baan te laten slingen. Weet je wat, ik ga een brommer kopen. En ja, ik had al gezegd, als ik ooit een brommer koop, al met mijn 16 heb ik nooit een brommer gewild. Ik had al gezegd, als ik ooit een brommer kopen, is het wel een DAX. Let een Derby of zo, of zet een Sherco, ik vind dat echt heel schoon, maar voor dat 50 te rijden vind ik dat net iets te traag. Let een DAX, je kunt dat heel schoon uitkrijgen. Ook Oriem of 50, dat mag school houden. Ik versta wel, 2-takt, iedereen is zo aan 2-takt, veel rapper optrekken en doen. Het is wel haast, mag ik ook maar 50 rijden. Of ja, inderdaad, je kunt hem opdrijven, maar hou, ik heb een verhaal daar rond. Nummer 23. Santé, dat is eigenlijk geen vragen. Santé, Santater, beter bier of water? Groeten, Loïc. En Loïc, kijk ze. Dan is hier mijn pillen water, ik drink stif veel water. En bier, ik drink dat eigenlijk niet goed. Of als wat, veel groen teruggewend. Ja, en ook complimenten aan alles en iedereen die tegenkomt vandaag. Dat gaat ooit zijn. Vanillemelk, hier is chocoladebucht en water. Want het werkt er allemaal een mingel. Mama zou zeggen, je gaat toch moeten spugen zeren? Ga je ooit je DAX ombouwen naar carbu? Kijk, ik heb die vraag wel hoeveel het. Misschien wel, misschien niet. Voor het moment heb ik totaal geen probleem met injectie. En, als je man woont naar carburateur, kan je veel makkelijker. En met bedrijven en al, ja, ik weet het wel, maar. Ik ga hem toch niet uitbrengen. Maar moest ik probleem krijgen met die injectie, dat is wel het eerste die de deur uitvliegt. En toen komt er zeker weer een carburateur in. Maar vindt dat? We slaan er alweer eens de tong om me. Wat is je droom? Ik droom ervan voor ooit een keer tussen de aliens te lopen. Dat moet toch zalig zijn als een hup, en je nuffel klem, de lucht in, en hupla, naar alienland. Oh ja, hoe zwart. Welk is je lievelingstaart? Vroeger, had ik eigenlijk geen taart. Ik had zo, een taart met cake en crème en al. En er was één taart dat ik wel heel hern had, en dat was Halloween taart. Ik had dat zo hern, en ze kostte dus alleen maar koop met Halloween, De naam is hetzelfde. Dat was een taart, een soort cake. En het lag er zo een hele lage glazuur op in het oranje. En dan zo een spinnen erop. Oh, ik vond dat zo'n lekkere taart, Echt hoor, ik kostte van smullen, Wat zou je heren doen in 2021? Ik zou heren stif veel vlogs maken voor ieder. En, ja. Heel veel leuk te maken, gasten. En hopen dat in de corona zeer gedaan is, ja. En veel gasten nog worden. Een vrij belangrijke vraag. Dat is hier dus, die madame tipte dat een vrij belangrijke vraag. Hoe is het met jou? Kijk ze, je zit de enige die dat een vraag heeft en heel die liste, hoe is het met jou? Maar ik is alles dik in orde. Merci dat ik een vraag zei. En met anderen. Hoe is het met anderen?
Wanneer ga je nog een keer gaan snowboarden? Ja, dat is nog een klucht. Ah, nog een keer meugen. Ah ja, de snowboardpiste is gesloten. Ik vind dat vrij jammer. Ik zou her nu gaan. En in plaats dan een Q&A, een snowboardvlog maken. Weer een beetje dom doen, daar heb die bus en al. Maar ja, het is gesloten. Jammer, maar helaas. Wanneer verjaar je? Ik verjaar 13 november. Ik ben geboren in 2001. Dus als ik kan rekenen en tellen, weet je op mijn leeftijd. Nummer 31, dat is hier al vraag 31. Hey, wat voor te gasten? Game je heren en welke game speel je tonnen? Goh, game je heren? Ja, maar niet voor lange. Als ik een spelletje spelen, oh, ik doe dat eigenlijk. En als ik een spelletje speel, is het meestal autospelletjes. Alles dat met auto's te maken heeft, hup, smit maar in mijn hand, nee. Maar als dat zo niet begint te lukken, nee, achter een half uur ben dat kotse beu, oh, jongens, dat eigenlijk als GTA spelen, oh, pas op, ik heb dat spel heel uit te spelen, oh, niet online, maar de story mode, ik heel anders uit te spelen, maar... Ja, en nu is dat, als ik dan nog een keer heb starten, skiën, poefen, auto's kapot doen, alles in toestaan. Dus, ja, ik doe dat eigenlijk, maar ik kan het toch geen kant, ja. Dan heb dat vreest ook wel al zien in mijn gamevlogs. We zijn daar ook een klein beetje mee bezig. Ja, dat trekt eigenlijk al niet zoveel, maar dat is juist het kluchtige eraan, vind ik. Omdat iedereen die YouTube-kanaal heeft en maakt gamevlogs en dat is zo serieus en presteren. Ik doe dat anders, ik doe dat over de leut, als een huppla, poef. Ah ja, met een auto tegen de muur erin, ah ja, jammer, poef, spel ik het nieuw starten. Hup, dat hou verstaat wel, Vraag 32. Waar koop je die Supreme? En wel, alles wat ik koop van Supreme gasten, ik koop dat eigenlijk op de drop zelf. Dus de drop is meestal, eigenlijk constant bezig. De donderdag 12. De donderdag 12. En toen zet ik gereed met mijn telefoon, hup, poef, bestel ik dat. Want achteraf kun je dat inderdaad ook kopen, maar toen betaal ik nog veel meer. En toen zie je ook nooit 100% zeker dat het echt is. Hou, ja, doe het eten, echte kenners zien dat wel dat het echt is of niet. Maar ik koop dat een van Supreme zelf uit erop. Alzo doe ik dat. En is het jammer, hou, dat is soms heel rap uitverkocht. En ik het niet, ah ja, het is jammer. Naast 2 komt er misschien het was chics. Ha ja. Welk is je lievelingswoordje in het West-Vlaams? Dat is gewoon het woordje machtig. Ik zeg dat heel her machtig. Dat is zo'n woord, oh, machtig. Je kunt dat zo, ja, dat is echt, ja, een geestig woordje. Ga je ooit een dagstrijdje filmen? Goh, ik heb dat ook eens in mijn pijn, je kunt dat toch niet in een bosplaat of heb je een naam zeggen, ja, ik weet het wel, gasten, maar ik weet het eigenlijk niet, want ik heb ook geen spellement voor mijn telefoon hier hangt, een GoPro, dat heb ik ook niet. En ik ga zeggen, oh, moet dat ik kopen? Ja, misschien dat ik dat ooit wel nog investeren in een GoPro, maar, ja, we gaan dat wel nog allemaal zien. Wanneer ben je gestart met TikTok? Ik noem dat tjak-tjak, gasten. Ja, ik ben dus gestart eigenlijk, ja, zeg maar, over de tweede lockdown. Ik daar eerst keer, maar vind dat we gaan een snoepje eten. Als je veel moet je snoepje eten, gasten. Hier zijn, met Maltesers. Oh, ik eet dat eigenlijk. Kijk, Maltesers. Ik eet, upla, die doos weer toedoen. Of ik zo zo 3 heb. Oh, ik eet dat eigenlijk niet, Maltesers, gasten. Echt de waarheid. Huppla. Dus, wat zou het weer dat? Ah ja, wanneer ik gestart ben met TikTok. Ah ja, over de eerste lockdown, nee. Ben ik daarmee gestart. Eerst mee, ik had zo'n filmpje van ik heb mijn auto te wassen. Maar toen pees ik van, godverdikke, eigenlijk, waarom zou ik een West-Vlaams filmpje maken? Dat is hier ook maar in het Engels te doen, nee. Ik ga dat in het West-Vlaams doen. En Jentel Mestjans, iedereen kent hem eerst wel. Zat dat ook op in het West-Vlaams. En dan zou ik daar ook mee beginnen, eigenlijk. Het smaakt goed wel, gasten. Oh, eerlijk toch, dan zit je er nu echt te kijken naar ik, die smalle kan eten binnen. Pak dan er gewoon ook een doos spa, of een pille vanillemelk of een colaatje, en drink daar net toe aan het worden. Voilà, ze hard getrakteerd. Wat heb je met een oude dag gedaan? Dat is vraag nummer 36. Dus een dag was per totaal eigenlijk, de kader was geploeid. Nu weet je wat, ik heb dat verkocht. Met de bedoelingen, de een blok, de motorblok, in totaal niet veel kilometers, ja maar 200 kilometers. De blok was niet geraakt, het blokje draaide nog perfect. Dus heb ik dat verkocht. Het heeft dan 2 gekocht voor, ja, voor stikken, nee, hou. Voor onderdelen, nee. Vraag 37. Arne. Heb je ooit gedacht voor je een A1, dat is een motoribus, te doen en een motodaks te kopen? Ja, ik heb dat echt nog gepijst. Maar weet je wat dat is? Ik heb al gehoord, als je ook eerst 2 jaar je vast autoribus hebt, dan kan je blijkbaar gewoon zoveel uur lessen volgen en je een A1 ook.
En toen ook eruit kijken voor een motordax te kopen, daar stond een 125. En wel, dat zou wel schitterend zijn, hè. Dus, ik pees wel dat ik ooit naar A1 ga voor een motordax te kopen. Tonieren. Vraag 38. GT of AMG? Ho! Kijk gasten, GT's zijn echt machtige auto's, hè. Echt waarheid. Maar AMG's, hou. Kijk nu niet echt over die, echt zo kostelijk, iedereen AMG is kostelijk, maar als we over die, ja, hele speciale AMG's. Maar een A45 bijvoorbeeld, dat is zo'n beetje rally-stijl, hè. En dat zie ik geen. En pas op, een C63 AMG, dat vind ik ook machtige auto's, hè. Met een V8 die er echt te bruin. Oh, kijk. Droomauto's, echt hoor. Kijk, dat vind ik echt hele schone auto's ook. Maar ja. Dat kost al zoveel geld, en die ijskrieving, en die verzekeringen, en oh ja, hou. Het is al het tomatenplukken. Zie je één... Oh. Hey, dat werd gasten, mijn stemmen sloeg in over. Zie je 1 of 2 paar vissen verloren? Dat is hier een vraag van Merel. En kijk hé, dat is een antwoord. Ik werk niet met vissen. Van ik is er nog met nagels. Oh, met nagels kent dat wel, ik kloppen en vissen is draaien. Hè. Dus van ik is er nog met nagels. Dus vissen, ik nooit een vissen het. Geen zin om het te leren snowboarden. En wel in Nathan, oh, by the way, Nathan, dat is mijn kozen. Kozen is gelijk aan neef. Geen zin om mee te leren snowboarden. Zeker wel. Moet je maar een keer mee gaan in een Rice Mountain. Ik wil dat zeker leren. Ah, dat kan ook. Eerst is voor in de vlog te smitten. Ah ja, van eerst. We gaan dat een keer arrangeren. Als het weer open is, we gaan dat arrangeren. Vind je je dax niet te klein? Goh, gasten, dat is weer zo. Het wat inderdaad, een dax is klein. En dat is gevaarlijk. Want er zit lege tegen rond daar uit de patat. En ja, kijk gasten. Kijk, ik heb nu mijn accident gehad al. Kijk, ik heb een oorbrommer gezien. Was die brommer misschien over dat murtje vlogen en lag misschien onder met een brommer. Hou. Ziet, ja, alles er een beetje zijn voor- en nadelen. Inderdaad, als je daarmee smeten krijgt, of ja, je zit inderdaad wel licht in rond. Maar ik vind dat niet te klein. Ik kan me zeer mee daar hebben. Echt de waarheid, ik krijg dat her mee. Dus ja, is dat te klein? Ja, qua veiligheid is inderdaad een grotere brommer misschien ietsjes veiliger. Maar ja, hoe iets wat. Moet een beetje risico's pakken in het leven ook, hè. Volk mogen we je wakker maken. En wel, hé. Als je nu eigenlijk een goede reden hebt voor me wakker te maken, bijvoorbeeld, je hebt biefstuk met fritten gebakken, dan moet je me zeker niet wakker maken, want, ja, het is nu, zeker geen biefstuk met fritten. Ja, nee, volk moet je me wakker maken. Ja, als je me echt dringend nodig hebt, moet je me zeker wakker maken, hé. Maar ja, anders, ja, volk moet je me wakker maken. Dat is een beetje een moeilijke vraag, hé. Als er iets speciaals gebeurd is of zo. Of als je me serieus wil kloten, ja, moet je me ook wakker maken toen, ja. Wat is pudding in het West-Vlaams? Pudding in het West-Vlaams is potting. Welk is je favoriete film? Ja, wel, gasten, ik kijk eigenlijk niet zo heel veel naar films, maar mijn favoriete film is eigenlijk een filmsreeks, Fast and Furious. Maar pas op de laatste, en eigenlijk alweer meer te maken met supercars en schieten en bussen. De eerste Fast and Furiousen, dat waren wel de beste, also, tot aan de, ja, Tokyo Drift, toen 4, 5, ja, 6 was er zo een kantje boord, maar ja, al de rest, nu goed, zwart. Fast and Furious zie ik dus wel enorm in. En Tokyo Drift, ja, dat is hun. Ja, eigenlijk de eerste, dat is echt pure tuning, dat is echt de eerste. En nu, de voorlaatste vraag. Je Dax of je Fiesta? Allee, gasten, dat is een hele moeilijke vraag. Ik kreeg her met mijn Dax en ik kreeg her met mijn Fiesta. Dus eigenlijk, hierover moet ik echt goed pezen. Ja, ik heb van eerst al een keer pezen bij dat ik hier allemaal aan het typen was. Mijn Fiesta, ik kreeg dat her mee. Ik kreeg dat liefst mee in de binnenbaan van eens, ja. Het is een beetje een rallykotje. En mijn Dax is dan zo meer, als het regent, sowieso mijn Fiesta. En als het school weer is, mijn Dax, basic. Oh ja, echt, ik zeg, dat is echt een moeilijke keuze, hè. Ja, kijk. Dat is een moeilijke keuze, kijk, zeg. En nu de laatste vraag, is zijn vraag van Hidder. Dat is een vraag dat ik ga stellen aan Hinder zijn. En de vraag is dus, wil je ermee allemaal volgen en abonneren en retippen tijd en in een video delen? Je kent de bazaar wel, hè. Ja, kan ik ook alweer zeggen, veel bedankt voor het kijken naar mijn vlog. En we gaan nu nog een keer Lubas toe, ook, hè. Lubas! Ja, dat is dus een hondje. Je mag dat 37 keer zacht te roepen. Oh, dat reageert niet, hè. Kijk. Hopla. Kom maar hier, stok.
Kijk een keer hier, zeg. Lubas. Ah, oh, nu, zeg. Hier, zeg. Het is voor de YouTube, zullen mijn maat. Ja. Zeg maar. Salut, gasten. Merci voor het kijken. Allee, salut, gasten. En Stefan, bedankt voor het kijken. Ja, en tot de eerste keer in de vlog.